Topdrukte op luchthavens, dat is een gevolg van de Amerikaanse actie. Als gevolg van die actie in Caracas is er 24 uur niet gevlogen door Amerikaanse luchtvaartmaatschappijen en ook niet door Nederlandse luchtvaartmaatschappijen. Air Canada vloog wel, ook Divi en ZR vlogen en ook van Zuid-Amerika kwamen er vluchten naar Curaçao, Aruba en Bonaire toe. Maar de grote maatschappijen die zijn pas zondag weer gaan vliegen. Dat zorgde voor heel veel drukte. Er was op Aruba sprake van een Super Sunday, 17.000 passagiers, 78 vluchten verwerkt. Dat was een enorme operatie en dat is afgelopen zondag al daar geweest. Maar nu zitten we nog met de situatie dat op Curaçao, dat ook op Aruba en op Bonaire mensen niet naar huis hebben kunnen gaan. TUI heeft al laten weten dat ze een tweede ophaalvlucht naar het Caribisch gebied sturen. Want zondag waren er zowel van KLM, TUI als Corendon extra repatriëringsvluchten, maar het is niet voldoende. Je ziet op de beelden mensen die voor het bureau van TUI staan en willen weten wat er precies aan de hand is. Die tweede vlucht die zou woensdag komen, maar mensen moeten er wel opnieuw voor boeken. En omdat mensen niet weten wat er aan de hand is, zijn ze vanochtend naar het hoofdkantoor van TUI gegaan. Er moest zelfs bewaking komen om te zorgen dat iedereen netjes in de rij bleef wachten voordat ze werden behandeld. Dat er geen opstootjes konden ontstaan. Maar in ieder geval zorgt dat voor onrust. In de bovenwinden is men in ieder geval zover dat sommige scholen niet door kunnen gaan, omdat docenten en soms ook leerlingen afgelopen zaterdag niet op tijd terug konden komen om weer les te gaan geven. Dus